Framen is een geweldig taalkundig concept dat volop in de aandacht staat. Zeker sinds het uitkomen van George Lakoff's boek Don't Think of an Elephant. Maar hoe frame je nou zelf? Hoe zorg je ervoor dat jouw boodschap in het juiste denkkader terechtkomt? Dat gaan we stap voor stap uitleggen in deze video. Stap voor stap framen begint bij de waarom-vraag. Waarom wil ik mijn publiek van een bepaalde boodschap overtuigen? Met andere woorden, waarom wil ik een overtuigproces in gang zetten bij mijn publiek? En die vraag die moet in één zin te beantwoorden zijn. Eén zin waarin de essentie van jouw boodschap centraal staat, de kernboodschap. Zodra je die weet, kun je op zoek naar de juiste argumenten die aansluiten bij jouw doelgroep. En dat is de volgende stap. De tweede stap is die van de doelgroep. En de allerbelangrijkste vraag die je in die stap moet stellen is: op welke gedeelde waarde wil ik aansluiting zoeken met mijn boodschap? Je kunt je natuurlijk een hele hoop andere vragen stellen om je doelgroep beter te leren kennen, maar dat is wel de allerbelangrijkste. Wat zijn de gedeelde waarden waar ik aansluiting op wil zoeken? Denk maar eens aan het mooie voorbeeld dat Hans de Bruin in zijn boek Handboek Framing schetst. Wanneer je iets aan een efficiëntere zorg wil doen, dan is het beter om niet te spreken van meer efficiëntie in de zorg. Want dat sluit aan bij waarden van de stopwatchcultuur. Dat sluit aan bij het niet vertrouwen van medewerkers en de zorgmanager als schrikbeeld, als evil guy. In tegenstelling daartot kun je natuurlijk beter spreken over geldverspilling tegengaan. Want ja, dat sluit aan bij het algemene frame waar we vrijwel allemaal achter staan. Geldverspilling is slecht, dus geldverspilling tegengaan, ook in de zorg, is een goede zaak. Denk goed na, wat zijn de gedeelde waarden waar ik op aan wil sluiten? Als het goed is, heb je nu een goed beeld van de kern van jouw verhaal en weet je op welke waarde van jouw publiek je wil aansluiten. Dan kunnen we kijken naar de methode. Je hebt een boodschap, maar die wil je goed verpakken. En dat kun je doen door na te denken over mooie one-liners die allitereren zodat ze beter blijven hangen. Je kunt nadenken over welke metaforen je in jouw verhaal gebruikt, welke voorbeelden je opvoert en tegen welke slechterik in jouw verhaal je de strijd aan wil gaan. Op die manier verpak je de boodschap zodanig dat hij ook echt doet wat hij moet doen, namelijk aansluiten bij de waarde van jouw doelgroep. Ja, met die tips kun je aan de slag en kun je, als het goed is, jouw eigen boodschap zo goed mogelijk framen. Maar dan ga je ongetwijfeld tegen een hele hoop dingen aanlopen. Deel die met ons. Deel die met ons hieronder in de comments of direct met ons via mail of via LinkedIn. En dan gaan wij weer helpen om nieuwe video's voor jou te maken, om je verder te helpen. Nou, wil je geen enkele video missen? Abonneer je dan op het YouTube-kanaal en vergeet niet deze video te liken.